Ja, mensen dat door ook bafa weekend baka. De wan sa ekosmi. Mag kosmi fa de wani. Tapu Facebook o ang YouTube. Mausap tak na de mafchan. Moro furu. Isawi famirman. Omdat alles net deug aan het durf. Aan om aan doen next. Luka veiligheid van kondre. Luka veiligheid seipsa. Dat je one man osa esor en bal. Dat na Ronnie Brunswijk. Good job. Mi volga mijn assemblee. Dat je want of de agu. Tamay takida de agu el lafu. De na maniri de na gewoonte voor een libisma. Men kan geen kikker op tafel kweken. En dan mij zei schreef de rotzooi op Facebook en YouTube over me. Mine lees maar bepaalde wij tegen. Kom je tegen, you know. Hoe kan schrijf ala kasan sawan yung mapi mauno. Isabi? Maar a show must go on. A show we godoro. En we tak over a realiteit. Ja? Want a veiligheid voor alwisma volk no de. Luko men man de mij roof chiri dis dati. Eindelijk kwam man de sa opemo voor. En bontranga ama waarschuw de rovers. En dat naar Ronnie Brunswijk. Bravo. Good job Ronnie Brunswijk. Leg vast aan de wetaki. De waarheid moeten we praten en spreken. En dat ten oren van het volk brengen. Alleen want aan mevrouw Ronnie Brunswijk. Tak im lubun tak. De man over tegen. Vooral money moest de natuurlijk. Lubanga minister van Financiën. Tak de man loose money. Want je beki neng no. Je komt op een boonspoor saweshi. Veiligheid, eerste plaats, zuivers aan die roedrappen. Luko zei man doe na medische sector. En dan minode kan over basa president Santoki, tak dadelijk de Jutron president. En voor man doe een boom. Hij meende aan een volk. Lek van je mening no de Ronnie Brunswijk. Abos kobrisa met deze. Tak wil ik volk breed en trots. Als het zo is en ik teka grip. Dat belangrijk, dat belangrijk. Controle aan drappen naar veiligheid. Naar moros aan zijn man doe. 1 jaar dan gaan we montabra. En dan, na een shing, ja huidige president. Dat amans doen dat hij mij roof de man soort toefama. Dat man het ook ka. Hij wakker na 20 wagi, 30 wagi, 80 leefwag. Allemaal afvallige pay. Dat volk na garantie next. Dretsino de gideng, skorpchino maga skoro. De nama pay de dier, bukules, geld, noem maar op. Inschrijving. Allemaal pina, onder de regering van man. Dat mij pot vals nieuws van meer man sami wante je voorzichtig. De man die is refi voor VAP, de Mafchan, schreef naar Koranti de beste president tot heden van Karikop. Nou de man schreef hè. Terwijl hij werkelijk staat naar de slechtste president van Amsterdam bestang. Ai, van Amsterdam bestang na moro slecht takuru president na Santoki. Alleen maar zakkenvullers, family and friends, matches politiek, make money. Amai ven money voor de trust doro. Dat we lever commentaar dat de man bellen e pretty e brong. Man hatrobi. Meka brong betre. Mi mati mandi mami botonom boro famirman. Valk trots. Sa Ronnie Brunswijk itak na assemblee. Bile valk trots. En if mening en if charengo doro. Dan. Mi denk tak yo fen wan balk van volk. Wan balk, wan strepi, wan balk yo feni. Omdat besi tak je mening na volk. Goso doro bravo. Lobby.